Een van onze klanten wil een aanpassing van zijn of haar account. Hoe gaat dit in zijn werk? Je klikt op Wijzig account. Hierbij kan je kiezen voor up- of downgrade van het service pack of het verwijderen van het account. Wij kiezen voor up- of downgrade van het service pack. Initieel hebben we gekozen voor de Combel Small formule. Tijdens het aanmaken van onze service packs kozen wij een logische benaming, small, medium, large, eventueel een dedicated oplossing, zodat we nu heel eenvoudig kunnen zien wat in elke formule zit. Wij kiezen nu voor een Combel Medium en zien bijvoorbeeld dat die van 100 naar 200 gigabyte stijgt. Klik op Wijzig Service Pack en het pakket maakt nu reeds gebruik van de nieuwe resources. Je kan dus direct aan de slag. Stel, jouw klant wil verder upgraden dan onze standaard webhosting, kan je via up- of downgrade ook kiezen voor een dedicated oplossing. Onder Service Packs kon je ook dedicated webhosting selecteren. Indien je daar een formule op aangemaakt hebt, dan kan je via up- of downgrade eveneens gewoon een aanpassing doen. Je krijgt de melding dat Combel in de achtergrond de aanpassing van jouw pakket naar een eigen server realiseert. Wij doen dus de volledige migratie. Stel, jouw klant wil geen dedicated webhosting, maar wil managed WordPress, dan kan je dit via de service packs ook zo gaan aangeven als formule. Eens deze formule bij up- of downgrade geselecteerd, kan je ook hier gewoon de aanpassing doen. Jouw klant krijgt in dat geval een testomgeving of eventueel een uptime monitoring. Klik je op Wijzig Service Pack, dan zorgt Combel vanaf dat moment voor de volledige ontzorging van jouw WordPress-installatie.